De 30-jarige Dalgaard komt van het Deense Viborg. De water mooi 18 goals in 23 wedstrijden, topscorer van de Deense competitie, wil zijn club degraderen. De spits weet dat het net makkelijk is om Finn Bogason op te volgen, maar hij denkt wel dat hij er 20 of meer inlezen kan dit seizoen. You know, I have big self-confidence, I'm good at two things. One of them is scoring goals, the other is missing chances. So that's two things. You know, you always miss some chances, but you have to keep believing in yourself. And I want to do that, and I do that. And I know when I've missed one chance, then I know that I'm one step closer to making a goal. Trainer Dwight Lodewegers had een soort vertrouwen in de nieuwe onweest. Maar nevens hem is het overtal nog net in evenwicht en moeten er nog spelers bij komen. Ik vind dat er links voorin en rechts voorin en links achterin, dus linksback en linker centrale verdediger, dat moet er eigenlijk nog bij komen om in ieder geval de selectie in balans te krijgen. En wat had de club daar ook zijn? Is daar ruimte voor? Die zijn er helemaal mee eens.